Over precies 1 maand dan mogen we weer naar de stembus. De Tweede Kamerverkiezingen komen eraan en dat is goed te merken. De politieke partijen laten natuurlijk overal van zich horen. Dinsdagavond is er in Remmen bijvoorbeeld een bijeenkomst van het Forum voor Democratie met Thierry Baudet en Theo Hiddema. En afgelopen weekend was er een debat tussen 2 Tweede Kamerkandidaten van het CDA en D66 in Boksem. Ene is al lid van de Tweede Kamer. De andere hoopt dat na de verkiezingen te weren. Raymond Knops van het CDA en Rens Ramakers uit Neer van D66 gingen meteen in debat. Dat vond afgelopen weekend plaats in Baaxheimerhof in Boksem. En over een maand dan is het al zoiets. Dan komen de verkiezingen voor de Tweede Kamer. Op woensdag 15 maart gaan we naar de stembus. En dus is het een drukke tijd voor de politici. En als we dan toch de keuze hebben, dan kunnen ze natuurlijk het beste maar eens uit de eigen provincie kiezen. Ja, het is heel belangrijk om in de Limburger de Tweede Kamer in te stemmen, omdat het al 20 jaar geleden is dat er voor het laatst in de Limburger namens D66 in de Tweede Kamer heeft gezeten. Dus het is heel belangrijk om er weer een Limburger voor D66 de Kamer in te sturen. Omdat ze ziet dat we meer Limburgers in de Kamer zitten van de verschillende partijen, wie meer ze ook voor Limburg kunnen regelen. En de afgelopen jaren hebben we gezien dat een aantal partijen er heel actief in waren. En voor D66 wel eens gemist. Nu met Rens Ramakers in de debatten hebben opgeroepen, spelen ook die Limburgse rol. De is natuurlijk nationaal volksvertegenwoordiger, maar we zijn allemaal Limburger. En als het gaat om infrastructuur, als het gaat om veiligheid, dan moet we opkomen voor onze eigen provincie. En wie meer Limburgers, wie beter. Er valt genoeg te kiezen dit jaar en dus is het juist voor partijen als CDA en D66 zaak om de standpunten bij de kiezer te krijgen. Want die 2 partijen liggen in haar standpunten helemaal niet zo wie doet. Nou, dus je ziet toch dat D66 op het punt van veiligheid vind ik gaat aarzelend is. Dus hoe we veel strengere maatregelen willen om die veiligheid te waarborgen, om ook politie en justitie te faciliteren in hun opsporingstaken, zie je dat D66 toch terughoudend opstelt. Ja, verder hebben ze natuurlijk het leenstelsel ingevoerd, waardoor alle studenten met een schuld opgezadeld werden. Dat wil voor terugdrieën, dat wil voor vanaf. Dus ook met name als het ging over de medisch-ethische dingen, zoals bijvoorbeeld het drugsbeleid. Winkelen op zondag, ja, dan zien ze dat er verschillen zijn tussen D66 en CDA. Hoe D66 bijvoorbeeld zegt van oké, winkelen op zondag, dat vinden we een verantwoordelijkheid van de ondernemer. Zegt het CDA van ja, we willen dat eigenlijk liever niet. Als je bijvoorbeeld kijkt naar het drugsbeleid, dan zegt D66 van ja, mensen gebruiken toch wiet, ze gebruiken ook ecstasy. En zorgt ervoor dat mensen dat in ieder geval veilig doen. En ja, daar zitten ook wel accentverschillen, zeker. Ja. We hebben een hoop publiek en ja, veel vragen uit de zaal. Dus ja, dat is belangrijk, ook in die campagne om lui te betrekken bij ja, hoe gaat het nu in de politiek over, wat zijn de belangrijke onderwerpen en ja, waarom zou ze op de een of op de andere partij gaan stemmen. Ik denk dat ze voor het publiek heel duidelijk is maken van wat zijn de verschillen tussen de partijen. Het was de eerste keer dat ik zo'n eind-op-eind debat heb gedaan en ja, het is me heel goed bevallen, dus ik wil het ook wel graag tegen andere politici doen.